Waarschuwing voor nieuwe wereldschroefworm. Dat is wereldwijd nu een probleem. De vleesetende schroefwormvlieg is een parasitaire bromvlieg. En gisteren heeft de overheid bekendgemaakt dat er in Texas de eerste bevindingen van de New World Screwworm zijn bevestigd. Dat betekent dat in Texas veehouders, boeren, dierenartsen en dierhouders moeten oppassen voor deze parasitaire vlieg. En ook voor Curaçao vormt het een reëel risico voor dieren via import of voor terugkerende reizigers met dieren. Het is een vlieg die eieren legt in open wonden van levende dieren. De larven boren zich diep in levend weefsel en veroorzaken ernstige, snel uitbreidende wonden. Onbehandeld kan een infectie binnen 1 tot 2 weken dodelijk zijn. Daarom raadt de overheid aan om iedereen die dieren houdt dagelijks de dieren te inspecteren, vooral naar verwondingen en alle wonden direct te behandelen.